50 Gennepse? Ja. 50 jaar. Oh, tel ze dan mee als Gennepse? Nee? Ik kom eindelijk van Amersfoort. Oh, oké. En hoe kom je dan in Gennep verzeild? Ja, mijn moeder kwam hier vroeger vandaan. En mijn vader kwam uit Amersfoort. En toen ben we daar 40 jaar terug zijn we hierheen verhuisd. Weer terug in Limburg. Ja. We gingen net eigenlijk puur op nieuwsgierigheid op zoek naar de, wie had het nou, het Genneperhuis? Ja, zo. Maar boor. Ja, erheen lopen en hè. Maar wat is het dan? Dat is echt een ruïne. Een ruïne? Ja. Oh, wij dachten dat is een Nee. kasteeltje. Oh. Maar het is wel een historisch interessante plek volgens mij. Want er staat ook nog een monumentje voor archeologische toestanden. Of... Oh ja. Dat klopt, ja. Maar daarvoor goed je hier niet wandelen. Ga konijnen vangen. En wie vangt ze dan? Gij of een hond? Nee. Nou, dat doe ik meestal met de kerstdagen. De smaak is beter. Knieën in het zoor. Dat denkt hij dan. Ja. Jawel. Maar is hij nog zo snel dat hij een knie kan vangen dan? Nee. Nee? Die konijnen jagen, die houden voor de gek. Op Germ. Niet te leggen, er loopt er weer een daar, hè. Moet er weer een zwarte. Die zussen toch niet durven, al zwarte knieën in het wild? Nee, maar hebben we toen een paar jaar terug hebben ze die ingezet. Hè. Oh, die hebben ze in je hoed gezet? Ja, en die binnen nou een beetje gepaard met die wilde. Dus knieën zitten hier genoeg? Ja. We zien hè, die rommel. In die graten. Dus als ze een diepvriesgeer snel vol wil hebben, dan moet ze hier naartoe komen? Als ik honger heb, dan ga ik een keertje vangen hier. Ik geloof er helemaal niks van. Ja, waarom niet? Een beetje spreupen man, dat is mooi. Een beetje streupen? Ja. Oh, moest ook wel weten wie dat moet, hè? Je weet wie dat moet? Ja? Ja. Wie duist ze dat dan? Strikje zetten? Ja, met de fret. Met de fret? Ja. De fret jaagt dan de knieën het holle. Ja, dan doe je netjes op hè. Oh, dan lopen ze zo in het netje. Ja, dan doe je die fret erin. En dan bij die holen zitten die allemaal net overheen, netjes. Ja. Oh, zo gaat het. En dan heb je weer buit. Ja. Op Germ. Ja, je moet alles pakken jongen, zo van de natuur, is het goed. Anders doe die jagers dus dat kan ik het beter zelf ook doen. En er zitten er genoeg. Zonder zelf te doen. Klopt dat trouwens? Ik heb me wel eens laten vertellen dat als er dan zo'n knie net gevangen is, dan moesten ze hem eigenlijk eerst weer tot rust brengen, want die maken dan een soort van, die maken dan zoveel adrenaline aan dat het vlees niet lekker is. Als dat bier zo gestrest is. Je moet er geen fret doen niet en dan hij met net zit en klap hem achter zijn oortjes. Oh, dus meteen. Achter het oortje zo. Ja? Zo, pats. Pats. En dan mee hem naar huis, doen even stropen, afrommelen. Oh, dat doet je ook zelf? Ja, meen jij dan? Dat zit er allemaal in, jongen. Dus helemaal stropen, de huid eraf, schoonmaken? Ja, en dan bakken. Bakken? Ja. En dan laat je het even sudderen, snap je? Ja, dan wordt het lekker zacht. Juist. En wat komt er nog bij? Of is rode kool. rode kool? Ja. Aardappeltje? Ja, en dan lollietje, lollietje erbij. Ach jongen, het smaakt goed jongen. Ja? Ja. En woont je alleen? Ja. Al lang? Hoe oud ben ik nou? 70. Kijk je jou aan. Alsof het het antwoord werd. 70. Ja. Oké. En maar nooit een vrouw gehad? Jawel. Ja? Maar die waren niet
zo'n goeie. Dat was geen goeie. Nee. Waarom was het geen goeie dan? Je had ergens dan... ja, dat zegt er maar niet. Die stroopte ook, maar niet op konijnen. Juist. Dat klopt precies wat je Oh, ja. dus maar die was op een gegeven moment gevlogen dan of zo? Of- Oh, Weg ermee. weg ermee. Weg ermee. Ging ze vrijwillig of heeft u gezegd van... Daar is een gaatje onder de deur. Wegwezen. hoe lang is dat nou geleden? Al een jaar of 15, 20 zo. En daarna nooit meer... Nee, ik zeg de hond, kijk. dat is voldoende, een hond? Ja, die moet voor het geld maken, hè? Oh, die moet het geld bewaken. Juist. Oké. Zo'n stapel het, weet je wel. Oh, ja, zo'n stapel. Ja, ik geluid het meteen. Hé, maar ook geen kinder? Nee, Nee? nee, gelukkig niet. Ik heb ook geen omkijken dan. Maar ja, ik heb 7 broers. Ja? Die hebben allemaal jongen, allemaal kinderen. Dus, ik heb aanspraak zat. Oh, dus komen ze op bezoek of gaat u op bezoek bij de... Nee, die komen allemaal bij mij. De meeste komen zaterdags of zondags komen ze even. Ja? Ja, En u woont in het dorp? Of erbuiten? ja. Ja, ik weet niet wat weet je, bij die locomotief daar in Gennep. Ja, vooraan daar. En dan daarachter daar, de Kellenberg. Oh. Dus, ja. Is het een beetje leuk wonen? Ja. Ik ben wel eens meer geweest in het Ven. Wie, wij? Ja. Oh, dus je kent het programma. Ja. Ik ben al een keer op televisie geweest, jongen. Maar toch niet bij ons? Ja, zeker. Met hem. ja. Wij kijken elkaar nu Bij de beelden. bij de beelden. In de Vensterstraat was dat. Hoe lang is dat geleden? Ja. 10, 15 jaar zoiets. 10. 10, 15 jaar. Maar we maken dit programma pas een jaar of 6. Dus dat is dan toch voor een ander programma geweest? Nee, denk ik. ben jij zelf ook geweest? Ja, dat kan, maar niet voor Onderweg, onderweg. ja zeker. 10, 15 jaar geleden. Ja, dan schattig zo dan maar. Maar het zou misschien ook 5 jaar kunnen zijn. Ja, maar jij was er toen ook bij, ja. Met dat ding, dat weet ik wel. Oh, hij was erbij met dat ding. Ja. Goedemiddag. Goeiedag. En waar hebben we het toen over gehad? Over die beelden. En die beelden zijn van u? Nee, het was in het Ven Zalheide. Oh, ja. Maar u woont dus niet meer in het Ven. Nee. Nou weet ik het weer. Ja, nu valt bij hem ook het kwartje. Ja, het kwartje valt. Het kwartje valt. Want later hebben we nog een keer in het Ven een opname gemaakt. En toen kwam u aanrijden op een scootertje. Dat klopt, ja. Kijk. Dat klopt, ja. En nu u zegt over de beelden, ik dacht in eerste instantie over grote beelden. Maar u had allemaal, ja wat had u Die niet? beeldjes allemaal. Ja, maar er zaten stripfiguren bij en Van alles, en ja. van alles. Ja. En u had ook heel veel, wat was het nou? Waren het poppen of zo? Of iets dergelijks? Ook ja. En Maar een papegaai ook nog. Die papegaai. Papegaai. De papegaai. En die, wat zei je nou? Die verzameling poppen die was van uw vrouw. Nee, mijn moeder. Uw moeder, Ja. dat was het. Ja. Maar dat kan zomaar al Dat is ook 10 terug hoor. een jaar of 3, 4 geleden zijn. Zeker. Zeker. Maar waarom bent u zei wel toen, volgens mij, dat u van plan was om wellicht uit dat huis weg te gaan. Ja, nee, Kijk, we zijn er met 9 man waren wij. Nou, en die bouwen ook, Oh, er moest geld op de plank komen. ja, niet aan, ja. Ja. Dus uiteindelijk heeft u de boel verkocht? Ja, gezamenlijk hè. Ja. Ja. En En nou zit ik in Gennep. waarom wilde u graag naar Gennep? Ja, dan zit de familie van mij allemaal. Oh, die zitten allemaal in Gennep. Allemaal, ja. Oké. Ja, En hoe bevalt dat? daar is dat beter hè. Mooi vrij. Ja. Er staat niks anders op.
Maar het scootertje heeft u ook nog? Ja. Maar rijdt u nog wel eens naar het Ven? Van... Nou, niet veel. Niet? Nee. Dus u... Hé, niet happen naar de baas, hè? Domme. Hij heeft gegeten al. Hij doet niks, man. Nee, die doet niks. Nee, volgens mij ook niet. Hè? Echte waakhond is het niet, hè? Toen je in het fan kwam ook, was je er ook al, die hond? Ja, joh. Deed hij toen... blafte die toen? Nee, hè? Ja, en de deur komt wel. Die is ook al 8, 9 jaar is hij alweer. Maar het zou zomaar kunnen dat hij ouder is, hè? Hoezo? Nou ja, omdat u dacht dat we 10, 15 jaar geleden... Ja, bij u in de deur ik kijk niet op een jaartje. Nee, wat maakt het uit? Ja, natuurlijk niet kopen. Maar was u nou met de auto hier tot vooraan gereden? Ik Was ben het uw auto? Ja. Ja. Oh, dus het is een klein stuk, een klein rondje met de hond? Ja, ik ben daar ook al geweest, daar, aan de Loswal. Daar zijn jullie met z'n tweeën net ook al geweest? Ja. Oh. Ja, en het bos ben ik vanmorgen ook al geweest met hem. Dat gaat overal heen. En het fan hoefde dat niet. Nee, dan kon je gewoon, had je zo'n rondje door het dorp gedaan. Nee, hoeft niet, want dan komt hij door die weien ineens, weet je wel. Dus, ja. Maar u bent nou, onze tijd zit er bijna op, maar u bent nou, misschien is hij wel recordhouder, hè? Want u bent nou in 3 afleveringen van het programma. Dat klopt, Bent ja. u in beeld geweest, want toen met dat scootertje volgens mij ook. Ook ja, dat was op Eindstraat was dat dan, een fan. Ja. En toen ben je een keer bij mij geweest, ook nog. Ja, dat was de eerste keer, Dat was ervoor. Ja, en nou hier weer. Jongen. Misschien moeten we daar gewoon mee stoppen, want mensen gaan denken dat het afgesproken werk is. Een beetje gek hier. Hoe dat dan? Nou, wat zullen we afspreken dan? Over 10, 15 jaar weer? Hoes. Dat is veel hoor.